strange, strange sound I'm hearing in my head, knowing that someone, though we've never met. And then my eyes could not believe a perfect vision of a goddess sent for me. Before you came my way, I was hoping for a better day. My heart was burning, deep inside I see a mirrored face, true eyes glancing at me, showed me the deepest hidden love to be. And for the first time in my life, love heals a broken heart. No longer torn apart by love I have been denied. And for the first time in my life, I can show new love with pride. No longer have to hide for the love lost inside. Going through my restless days, trying not to show the pain I am feeling deep inside of me. But I'd like to sing to you in my way. You've touched the deepest, the strongest love in me. And for the first time in my life, love heals this broken heart. No longer torn apart by the love I have held inside. And for the first time in my life, I can show this love for real, to show just what I feel of the love I can't hide. Hard to believe that you were heaven sent. Hard to believe that I can kiss your very lips. Hard to believe that I can touch you with my hands. Hard to believe that I can love you once again and again. Although I never dreamed that I would ever meet you in the end. All this time I knew I was looking for a helping hand. Never occurred to me that I could love in a way that I loved you. I was distracted by the deep love inside. I was waiting for that someone to come along. Then there was you, it was you, it was you. Oh, it was you. Now for the first time in my life, a love that's healed my broken heart. No longer torn apart by the love I have been denied. And for the first time in my life, I can show new love with pride. I'm gonna leave it all behind, the love lost inside. For the first time. De Prodigal Sons wien in de jaren 90 een succesvol bandje, kwaliteitspop in Nederland. Wij van Clip Carlioden echt in de Prodigal Sons. Maar hoe is het nou eigenlijk aanroemen met deze band? Ja, dat is een heel lang verhaal. Maar eigenlijk heel kort op de bocht. De toenmalige bezetting, de laatste, we zijn mid 97 gestopt. Want er zijn vele bezettingen rondom mij geweest tussen 91 en 97, zeg maar. En de laatste bezettingen, we kregen een beetje andere interesses eigenlijk, iedereen. En dus
Iedereen had zo zijn eigen idee hoe Prodigal Sons eigenlijk zou moeten zijn, zeg maar. En dat is ook een beetje... Ja, daar ga ik alweer. Eigenlijk wil ik gewoon nu een verhaal van jarenlange misverstanden eigenlijk wil ik gewoon in één zin samenvatten. Maar Erwin Nijhoff toert zo nou en dan onder de naam Prodigal Sons of onder zijn eigen naam, maar toch het loon. Ja, Erwin vind ik een hele goede singer-songwriter. Dat is mijn favoriete artiest op het singer-songwriter gebied. En ik vind hem een beetje onderschat, dat is jammer. Ja, hij had toen eens een LP maken voor Warner die internationaal uitgebracht werden zo. En dat is vervolgens helemaal niks meer die. Dat is helemaal ondersnijden. Dat vind ik zonde, maar ik vond dat echt, voor dat hier vond ik het wel het beste Nederlandse product. Harry de Jong is muziekjournalist en hij had een boek maken van al zijn interviews met countryhelden. Is dat net al vaker die, een boek met interviews? Nou, ik zou al mijn interviews bundelen kennen met de Rolling Stones en al die artiesten, popartiesten die ik gesproken heb. Maar dat is al zo vaak die. Er zijn nog 4 oren mensen in Nederland die dat soort interviews ik wil hebben. En dan ik wel inmiddels al bundel hebben. Maar er is er nooit in geweest die zijn country verhaal bundel heeft. Dit is dus eigenlijk het eerste boek in Nederland wat verschijnt met toch een Nederlanders crown met Amerikaanse countryartiesten. Dus in dat opzicht hebben wij gedacht van hey, dat is een mooi idee om dit er eens even uit te halen. Harry gaat van zijn interviews altijd met zijn verste fotograaf op een paard. Henk Bleker herinnert hem nog de foto die hij maken had van B.B. King. Dat was in de Oosterpoort. Het is dan een heel leuk citaat van B.B. Van B.B. Ja, hij was al in de 80 natuurlijk hartstikke moe en naar dat concert en zwitten en warm onder die lampen. En toen vroegen wij van, wij stonden echt als 12 lietse jonkies, Harry en ik stonden echt in de meet and greet. Hè. En voor een interview en zo, toen vroeg Harry, of ik vroeg het, do you like touring in Holland, Mr. King? En het enige wat hij zei was, no. dus hij voelde er niks aan. Waar zou Harry nou nog interviewen willen? Bob Dylan. Ha, nou geloof ik net dat Bob Dylan wat te vertellen heeft. Want dat is ik een zaggerijnig oude baas worden. En die ik alle jaar wel een keer zien. Maar gewoon het idee, Bob Dylan wie vroeger, ik wil eigenlijk een held van mij krijgen, Johnny Cash. En die twee hebben samen, ik dan een hoop samenwerkt. Dus wat dat betreft is het niet zo gek. Maar ja, dat klinkt mij altijd. Ik heb altijd van mezelf het idee van, als Bob Dylan nou ik nou een keer te spreken krijg, dan kan het popboek echt. En dan heb ik ze eigenlijk alle jaar wel horen die er van mij te dienen in de muziek.